het zit of ik kijk naar jullie video mijn kanaal. Jullie zien het aan de titel goed. En we zien jullie goed aan de titel. deze video komt voor mij op kerstavond online. Dus ja, de dag waarop kerstavond is. En ik heb eigenlijk alvast mijn kerstcadeau van mijn mama mogen uitpakken. En dat is inderdaad een iPad. De gewone iPad. Is dit, dit staat hier ook iPad en zo. Ik denk iPad is of zo. Goed zien, ja. En ja, we gaan uitpakken samen uiteraard met een blauw hoesje. Ja, dat is gewoon een blauw hoesje. En dus, we gaan uitpakken. Ik heb zonder bij na te denken, want hij zat nog ingepakt en zo, had ik zonder bij na te denken. Ook al die strips hier zo eraf gehaald. Maar dat maakt niet uit. Ik heb er voor de rest niet opgedaan, dus we gaan hem even open doen. Kijk, ja. Licht het ermee zijn het wel. Oké, we doen even dit. Zo. En hier is Simpson. Nee, ja, we gaan hem laten filmen. Ja, USB bij. Ja. En welke kabel is het? Kijk. Oei. Deze heeft blijkbaar dus ook al USB-C. Ik weet niet wat ik moet dit opladen met USB-C, dan ga ik er nog een aparte kabel voorbij kopen. Maar eerst is het zo. En dan gaan we even openen. Zo. Zit het bij. Zo, ik weet het allemaal. En dit is hem in zilver, uiteraard. There you go, dit is hem dan. En dan gaan we hem even opladen, denk ik. Daar was het. We zullen weer terug als. Als ja, want blijkbaar moet dat, zeg maar, dus, dat die eerst tot 100% moet opgeladen worden. Dus ik ben zo weer terug. Ik kan morgen, weet niet. Maar ik ben zo weer terug als het volledig is opgeladen. Even laten weten dat ik nog een blokje erbij had. En wil ik er ook nog even zo van een boxje even plastiekje eraf halen. En we dat opladen. Misschien niet nog gebruiken. Maar... Hoppa. Oké, dat heb ik gedaan. Dit doe ik nog. Voilà. De kabels heb ik ook uitgepakt. Ja, de kabels heb ik uitgepakt. En dan heb ik hem nog. Dus we gaan hem dan even opladen. En de rest spoel jij niet. Dus ik heb niet meer zoveel. Maar dat wil ik nog even laten zien. Nu zie ik het net, ik ben het even vergeten. Ik wil even nog even alles gewoon in box houden. Ik zie dit nog letterlijk zitten. Dus die ga ik ook even uitpakken. Ik kan ook wel een douche doen en zo, dus dat is ook wel veilig. Dat is voor eerst zo zijn, joh. En dan is dit de douches. Hoppa, papier. Voilà, hier is de douche. Zo, dat is het van de douche. Oké, dan leggen we aan de kant. Zo. En ik klik hem nog even in. Is dat maar nog niet de fiets? Oké. Okay. Oké. Wat zit eigenlijk? Zo, en dan zit in het hoesje. There you go. Een hoesje. En hier Apple. Oké, en die gaan we nu echt inzeker en opladen. Jullie zien de iPad hier, dat is de oude, dat is de nieuwe, dat is de nieuwe waarschijnlijk wel. En we gaan het even instellen. Nou, ik neem jullie er toch even bij. Even, ja, gewoon kijken. Ja, we gaan jullie even erbij nemen. Nederlands, oké. Okay. Ja. België moeten we hebben. Hier wel bij. Ah, hier, ja, hier was wel bij. Okay. Voilà, configureer. Oké, Nederlands en dan België. Oh. Even. Zo. Oké, even kijken als het werkt. Nou, dat we deze even hebben. Oké, dan moet ik even op mijn gsm kijken, dan kan ik dan de wachtwoord terug zien. Die is verbonden. Nu gaat het naar Engeland. Oké, ga door. Oké, zo. Voilà. Zo, zo.
Bijna. Oh, dat is soms zo grappig. Dat is zo okay. Ja, het is een boeiende idee. Weet je wat? Ik ga het gewoon even op mijn gemak doen. Dan heb je toch een deel van het overwijd. En dan zie ik jullie zelfs weer. Het is ondertussen al misschien 2 à 3 uur verder. Ik heb even toch de tijd genomen om even zelf in te stellen. Dus misschien jullie nog meer. Zie, ik heb nu hier gewoon simpel een. Ik wil gewoon even kijken als dat werkt. En ik heb alles nog erin wat ik ooit. Ooit op mijn gsm of zo gedaan, omdat het mezelf Apple ID is. Heb ik nu dus Monopoly Go, wat ik de laatste tijd wel regelmatig speel. Ben ik het doen. Kijk, man, ik weet hoe clean dat gewoon is, man. Hier, hier, hier. Ik vind het een heel nice ding. En als ik nu even dit doe, zo. Zie, dan heb ik hier dus, ik kan het ook nog zo doen. Die dan verplaatsen, voilà. Zo, en dan heb ik hier, ja, wat blijkbaar wat nog zo'n ding was, via de iPad Air van 2014 is deze. Moest ik, ja, die is echt te oud en die ondersteunt veel updates niet meer, waardoor ik zelf alles handmatig moest instellen. Dus ik dacht, ik zet het even over en ik moet gewoon op sommige dingen wat belangrijk is, lijkt mijn account of lijkt mijn bankgegevens. Ja, dan moet je het uiteraard handmatig doen, anders kan je het niet overzetten, weet ik veel. Dus, maar dat zal het niet. Nee. Echt, elke app dat er nu op staat, heb ik zelf handmatig moeten instellen. De mapjes heb ik moeten doen. Het is niet alleen op deze iPad. Heb ik niet precies hetzelfde ook op deze? Want vaak is dat zo als je overzet bij een Apple-toestel, dan is je handmatig, of nee, dan is het automatisch eigenlijk, wordt alles ingevuld en like Instagram of ja, misschien YouTube ook, denk ik wel, wordt ingelogd automatisch. En, maar nee, nu heb ik echt elke app handmatig moeten instellen, alle mapjes, alle achtergronden en foto's. Ja, achtergronden heb ik, ja. Die hebben we ook een beetje aangepast. En dan de foto's die stonden er op mijn gsm delen. En ook die van de iPad, die zijn samengevoegd en die zitten nu hier op. Dat wel. Ik zal het laten zien. Nee, doe maar niet. Nee, we zijn een beetje bevelen, maar er staan wel wat foto's op van mijn. Ja, van mijn gsm en van de iPad Air. Dat hoor. Dus dan ga ik even snel verder even hier en daar inloggen en dan kan ik die, als ik zeker weet dat ik alles heb, kan ik daar op fabriekje instellingen zetten, krijg ik mama die terug en dan heb ik de nieuwe dus. Dus ik hoop dat je deze video leuk vond, dan wil je niet te liken, te abonneren op mijn kanaal hier beneden als je het nog niet hebt gedaan. Dus ik hoop je graag terug bij de volgende video. Komt nu. Ah, ik had het niet, met die weer. Ja, je snapt het. Komt dus nu in beeld. Nu komt het dus. Dat meer dan. Nou, toch wel zo'n 60, 65% dat ik de laatste tijd zag, is niet geabonneerd. Bij de even klikt nu op de rode knopje, maak die reis en zorg dat je geabonneerd bent. Of is het nu een zwart knopje, ik weet niet meer. In ieder geval zo, er staat zo'n knopje, maakt niet uit welke kleur die heeft, gewoon abonneren. Klik erop, zorg dat je reis en zorg dat we onder de 50% gaan. Ja, dan gaan we gaan, dus bijna een nieuw jaar al. Dus laten we gewoon nog een paar weken, 2 weken, 1 à 2 weken. 2 à 3 weken, zo, ja, pak gemiddeld 2 weken, is nieuwjaar. Dus laten we in die 2 weken zorgen dat we onder die 50% niet geabonneerd gaan. En dan ga ik ook, als het net nieuwjaar is, ga ik dan laten weten hoeveel tot. Als we er onder zijn geraakt, dan ga ik er een video van maken. Ik proberen. Dus even dat, blijf kijken, ga ik de volgende video veel te lang eens even. En dan ga ik genieten van mijn iPad. En waarom wacht je even omdat die bolletjes er zijn, die 3? Nou, dat is ook een magneet voor een Apple Pencil. iPad heeft iPhone heeft zoiets niet. Maar een iPad van Apple heeft dat. En dat is tegen dat je daar een Apple Pencil op kunt zetten. Dus dat. En ik was ook nog eens 200-300 euro. Apple, als je dit wil, betaal mijn iPad terug. Dan, ja, dan als je als Apple of iemand van Apple überhaupt deze video ziet, zorg dat ik samenwerking met jullie krijg en dat ik Apple producten krijg, want jullie zijn, zoals ik zeg, belachelijk duur. En een kleine Sandy, of een YouTuber like ik, die eigenlijk totaal niks verdient ermee, omdat dat moet doen met de overheidloon of wat. Ja, dat duurt langer dan ik zoiets ga betalen, hè. Ja, en dat is het duurste, ja. Maar goed, even dat. En zien we het allemaal. Dan moet ik kijken, uitgevonden en. Bedankt voor het kijken en tot de volgende. Blijf het heel zeggen. Even alles instellen en dan kan ik aan de slag. Kan ik ervan genieten en al die dingen. Dus later.
eigenlijk had ik de video afgesloten, dat is nu weer 1 à 2 uur verder. Dan had ik de vlog af, of ja, volg dit video bedoel ik eigenlijk. En de moet ik een video van iPads of van Kerstmis. En dat is even, ja, dat is ongeveer 1 tot 2 uur geleden dat ik die heb afgesloten. Maar ik wou dit toch nog even meedelen. Voor de mensen die toch Apple duur vinden, die zijn echt wel goed bezig. Hier ben ik. Dus kijk, ik ben gewoon hier. Mijn Face ID even dit willen. Wil ik een FaceTime ben? Dan ga je, dan zien jullie het. Ik kan hem bewegen. Zie je? Kijk, en die volgt mij. Dat ik nu dit laat zien. Ik ga naar boven. Zie je? Die volgt dat. Maar ook wel niet inloggen, snap ik. Dat zou je laten zien. Een Face. Zien jullie weer? Een FaceTime. Ja, in dit geval al je ontdekt. Dat is gewoon als ik van stoel, mijn stoel verplaats. En ik ga van links naar rechts, van boven naar onder. En ik ga bijvoorbeeld. Kijk, zie, ik ga rechts staan. Kijk, zie, die volgt mij. Dus er zit een camera in die gewoon gezichten herkent. En dan gaat hij gewoon volgen waar je naartoe gaat. Dus je bent zo goed als altijd op het beeld. Dat is eigenlijk heel handig. En met mijn camera werkt, dat weet, ja, dat snap ik eigenlijk wel. Als ik wil een bellen ben of zo, zal dat waarschijnlijk ook zijn. Ik ga het even uittesten. En het gaat echt heel snel, kijk. En ik heb ook hier van alles open. De Roblox hier. Zij wil ik dit spel spelen. Wat heb ik de laatste tijd nog eens even gespeeld? Door Play. Die. Op deze zelfs crasht hij altijd. Deze ondersteunde dat eigenlijk niet meer, de iPad Air van 2014. Kijk hier. Ik ben er al bijna in gewoon. Wow, maat. Zo snel. Moet je zien. Zie, ik ben erin. Ik kan gewoon dit doen. Voilà. Ik ben er gewoon in. Oh, is dat weer zo gelijk schoot? Dat is gewoon. Oh, wat is dat? Ja. Dat is gewoon de grote speler. Hier, kijk je. Oh, maat. Kijk hier. Lopen. En dan even dit, ja, dat is mijn huisje en zo. Ja, homaat. Dat is, ik weet niet hoe snel, hoe clean en. Homaat. Oké, nu de merk in ieder geval. Ik ben er ontzettend blij mee. Met de iPad, dus. Ik ga eigenlijk ook gewoon met. Nogmaals, voor de. Voor de, ja, voor de, als Apple even kijkt, je mag wel sponsoren, ik kan wel, ja, ik ben niet bekend, ja, ik kan wel een goed woordje doen en ik kan wel, je mag ook wel sponsoren om mij gelukkig blij te maken. Ja, dan ga ik, ja, dat is goed als ik ingesteld, dus, even dat. Blijf kijken, nu voor echt, en dan kom ik graag terug bij de volgende week, zondag, nee, nog steeds bij de volgende video sowieso, maar niet volgende week zondag, want, zo goed als, als jullie deze video zien, vanaf morgen dus, dus ja, elke zondag blijf ik ze uploaden, maar vanaf morgen voor jullie, zou het normaal, ik ga even zien, want ik heb echt geen video voor, om elke dag op te nemen, ik heb ook vakantie, en om elke dag op te nemen, dat is soms wel moeilijk, dus ik had moeilijk een grote vakantie, had ik sowieso al over 2 maanden lang, had ik al video's opgenomen. Al gewoon zo, ik had een video voorraad aan voor 2 maanden lang. Ja, en nu heb ik geen video voorraad meer. Alles gewoon doorheen gejaagd. Van de grote vakantie. Dus ik moet zorgen dat ik voor jullie nog wat video's heb. Ik kan mijn best doen om nu deze week. Of ja, ik ben nog naar school vandaag een vrije dag. Maar ja, morgen moet ik terug naar school. Dus, en dan begint pas mijn vakantie. Dus ik zal zorgen dat ik. Dat gaat niet meer zijn, maar dat ik gewoon. Dit weekend, het weekend wanneer jullie deze video zien, ga ik proberen heel veel op te nemen, tot ik gewoon altijd maar al direct kan editen en gewoon kan inplannen, dat ik daar geen zorgen meer over heb. Maar ja, 2 weken, dat zijn 14 video's. Ik kan mijn best doen, dus kan ik beloven, voor 1 keer gaat er misschien een kerstvakantie, de feestmaand, dat willen ze juist video's. En december is ook sowieso de maand waar YouTube veel meer verdienen en veel meer weer gaan krijgen en al die dingen. Dus ik doe mijn uiterste best om die 2 weken die van de kerstvakantie ga ik proberen dagelijks video's te plaatsen. Maar kan ik beloven, maar ik ga mijn uiterste best doen. Dus dan weet je dat het wel of niet aankomt. Kan allebei. Dit is dat. Bedankt voor het kijken. Graag tot de volgende video. Like en weer voor meer.
En nu vraag ik dus tot de volgende. En ja, tot morgen eigenlijk, hopelijk. Voor morgen en de komende 2 weken. Hè. Dus later! We going, you going in, sir.